Niet erop. Ik ben Imke en ik ben een leerling. Ik ben Ruben en ik ben ook een leerling. Ik ben Ben en ik ben ook een leerling. Ik ben Matthias en ik ben ook een leerling. Op de speelplaats. Kom jongens, aan dat meisje daar is pesten. Oh ja, tof. Hey Potrodenkop, wat doe jij hier? Hey Truttenbel, Snottebel. Waarom zijn jullie toch zo gemeen? Wij doen dat graag. Juffrouw, de pesten mij. We zijn weg. Dat zou wel klagen zijn. Ja. Alex, ga maar gaan eten. En de rest. Oh, die vieze Potrodenkop is hier weer. Wij hier zijn de resters. Benny, Matthias, Ruben, zwijgen. Tring, tring. Oké, ga in stilte naar buiten. Ja. Stil zijn. Hé, daar Snottebel. Oh nee, ze zijn er hier. Wat doe jij hier? Ik ben gewoon aan het spelen. Zoals wij. Waarom moeten jullie toch altijd gemeen zijn? Wij doen dat graag. En Benny? Ja. Juffrouw, ze tussen mij alweer. Ik zal eens langs gaan. Hé jongens, wat heb ik gehoord van jullie? Dat jullie Imke pesten. Wat bedoel je? Wat bedoel je? Jongens, Wij wees hebben eens niks eerlijk. gedaan. Het komt toch altijd uit. Oké. Denk er eens goed over na. Kom dadelijk terug. Ja, nee. En jongens, Ik geef toe dat ik gepest heb. en waarom deed je dat? Gewoon. Gewoon is geen antwoord. Vind je dat leuk? Ja, wij vinden dat leuk. Als we dat nu een keer bij jou zouden doen, zou jij dat dan leuk vinden? Nee. En Matthias, waarom deed jij dat? Omdat ik dat leuk vond. Hij heeft ermee begonnen. Ja, hij was de beste. Ja, Benny. Ik was de meeloper. Benny, meelopers zijn ook pesters. Ja, Benny. Matthias, en jij moet zwijgen. Geef nu Imke een hand en speel samen. Sorry, Imke. Sorry, Imke. Sorry, Imke. Zo wil ik het horen.